meisjes mogen maar lachen niet te bonch. Met vastelovend hier vlucht confetti door de lucht. Het is vastelovend en de bonnen zijn gekocht. Met vastelovend hier lopen we in een lange rie. Het is vastelovend en we zijn alweer erbij. Onze prins wankelt soms gaat heen en weer. Onze prins heeft 3 dagen nog plezier. S'avonds laat is iedereen een beetje zat. Want 2 uur geschlapen.